Toch zet ze blijven op een euro. Omdat het al goed geworden is, dan kan je gewoon zo starten. Nee. Hoezo niet? Start de stand. Ik heb ze niet gestart. Dat moet anders doen. Ja. Wanneer ben je maar? Nou, ik ga heel dat ding administreren. Ja, dat weet ik ook. Hé, dat is goed. Wat? Ja. Nee man. Ik heb de ganse kabel erin. YouTube, YouTube, YouTube. Zo moest je hem maar indrukken. Mocht normaal niet. YouTube. Papa die hele eindelijk open. Ik wist het misschien. De zaak geschreven, de zaak geschreven. Wie bedoelt ze? De zaak geschreven, blok in getikt had. Heb je straks heb je nou al weer. 8 uur 7, 4 uur 7, 10 uur. Ja, jong. De oerler dan op de vloer. Ja, ik zie het wiel voor de sloop. Ja? Ja, dit gaat er niet van. Ik weet staan. Is ze zelf zout? Dat is ook niet. Ja, dat is Die jullie mocht. Ja.